Ja, dit is een valkje is omgeslagen met 2 mensen. En die mensen die konden zelfstandig niet meer aan boord komen. En mensen op het water hebben dat gezien. Hebben hulpvragen gehoord. Zijn ook ingezet. En die mensen hebben ervoor gezorgd dat die mensen nu bij kennis in de ambulance zijn afgevoerd. Nou, bij zo'n melding was een man overboord. Dan wordt het kustwachtcentrum heel erg attent en drukt hij een vliegtuig in de lucht. En een helikopter van de SAR voor het maken van zoekslagen en dergelijke. Die was niet nodig, want ze waren hier wel heel erg snel. Maar op dat moment waren de mensen al uit water. Toen jullie ter plaatse kwamen, wat troffen jullie aan? Nou, er waren 2 mensen overboord geslagen van een kleine zeilboot. Daar waren inmiddels gelukkig al 2 vaartuigen bij. Een grote zeilboot en een Zodiac. Die hebben mensen met heel veel moeilijkheden aan boord kunnen krijgen. En dat heeft uiteindelijk 20 minuten geduurd. Dus daardoor waren die mensen ook onderkoeld. De eer gaat ook naar die mensen, maar die hebben ervoor gezorgd dat het niet erger is dan het nu is. Die hebben echt levensreddende handelingen verricht? Ja, in ons ogen wel. Ja. Wij hebben altijd een aanrijdtijd en die mensen waren heel snel te plaatsen. En op die manier hebben we dus een goede actie gedaan en dat is te danken aan die mensen. Ja. We hebben mevrouw in het boothuis gebracht en die is daar opgevangen door de ambulance mensen. En daar op brancard gestabiliseerd en zo ook met onderkoelverschijnselen afgevoerd naar het ziekenhuis.